America's Cup 2021. En komende week gaat het echt beginnen. De wedstrijden zouden eigenlijk op komend weekend al starten, 6 en 7 maart. Maar wegens corona is de zaak uitgesteld en nu is het dinsdag. En als wij dinsdag wakker worden, dan is al bekend wat de uitslagen zijn van de eerste races. Want de wedstrijden die starten om 4:15 s'nachts. En dat is natuurlijk omdat het aan de andere kant van de wereld is. Nou, wat kunnen we verwachten? Deze America's Cup. Uitdager Team Lina Rossa Prada Pirelli. Die zal het opnemen tegen de verdediger van de cup, de houder van de grote beker, Emirates Team New Zealand. En die New Zealand, die hebben we natuurlijk nog niet zoveel in de baan gezien. Dat komt, die mogen niet meedoen met de voorrondes. Wel met de oefenwedstrijden, was voor kerst, toen won Nieuw-Zeeland. Hoewel Runa Rossa was voer hoger en harder. Maar wonnen geen wedstrijden. En in de tussentijd heeft Nieuw-Zeeland moeten afwachten. Terwijl de uitdager, Luna Rossa, die heeft heel veel wedstrijdervaring opgedaan. Vooral in de pre-starts en dat soort dingen. We zagen wel de Nieuw-Zeelanders voor en na de wedstrijden snel een rondje varen. En dan klokten ze natuurlijk hun eigen tijd. En die konden ze vergelijken met de tijd van de wedstrijden die net gezeild waren. Dus eigenlijk weten die Nieuw-Zeelanders, die weten wel ongeveer hoe snel ze zijn ten opzichte van Luna Rossa. Terwijl de Italianen, die hebben die Nieuw-Zeelanders niet in de baan gezien. Of tenminste, misschien hebben ze daar met een rib liggen klokken. Maar die hebben niet alle data. Dus Nieuw-Zeeland weet meer dan Luna Rossa. En daar kunnen ze natuurlijk hun voordeel mee doen. Ja, dat team Luna Rossa, dat hebben we natuurlijk de afgelopen weken zien varen. En wat opviel was dat die boot ontzettend strak eruit zag. Vooral het zeil is echt heel strak. En dat zij een vernietigende high mode in huis hebben. Dus ze kunnen lang hoog varen op hoge snelheid. En dat is een bepaalde stand die ze gevonden hebben van de flaps van de foils. Dus die foils, die draagvleugels, die hebben flapjes aan de achterkant. Waarmee je de hoogte kan controleren. En in de combinatie met de stand van het grootzeil kunnen ze die boot dus heel hoog laten varen. Het is de vraag of Nieuw-Zeeland dat ook kan. En verder, Luna Rossa heeft gekozen voor twee stuurmannen. Dus die hebben aan beide boorden één stuurman zitten. Aan de ene kant Jimmy Spithill, een hele ervaren America's Cup zeiler die de cup al twee keer gewonnen heeft. En aan de andere kant een Italiaan, Francesco Bruni. En het was natuurlijk even de vraag van, is die even goed als Spithill? Want we kennen hem niet uit de America's Cup. Maar het is een 49er zeiler, het is een Olympisch zeiler en die doet het uitstekend. En wat we ook horen is dat de communicatie aan boord is heel goed en zo. Dus dat loopt gewoon lekker daar. Ja, dan Team New Zealand. Daar loopt het ook wel hoor, want dat team, daar wordt eindeloos aan geschaafd. En Nieuw-Zeeland is een zeilland, een zeilgek land. Italië is een voetballand, maar Nieuw-Zeeland is het zeilen. En daar wordt niets aan het toeval overgelaten. En vooral de sfeer binnen het team is heel erg belangrijk. Nieuw-Zeeland is ook de verdediger, dus die hebben de boten mogen bedenken en die hebben eigenlijk alle regels bepaald. En het grappige is, ze hebben in die regels ook wel bepaalde dingetjes gestopt, gekeken of de tegenstander die zal oppikken. Bijvoorbeeld, wat ze hebben gedaan was, ze zeiden de mast step, dus de mast voet, die moet een bepaalde hoogte boven de basis van de boot hebben. Hebben zij die mast ook op die hoogte staan. Alleen die mast die staat op een paaltje. En ze hebben het hele dek verzonken. Dat hebben ze laten zakken. Dus die boot is een soort tunnel heeft die in het midden. En dat levert ze 3 vierkante meter extra zeil op. Dat vredelijk laag zit. Dus op een plek waar het veel kracht oplevert. Dat is een mooi trucje. En de Italianen zullen zich ook voor hun kop geslagen hebben toen ze dat zagen. Dat dus kennelijk volgens de regels wel mocht. De teams mogen allemaal 6 draagvleugels maken, ook om de kosten een beetje beperkt te houden. En wat we zien is nu dat Nieuw-Zeeland heeft vrij kleine vleugels gekozen. En die zullen dus na elke tack zullen ze een stukje moeten afvallen om weer op de vleugels te blijven. Want als die boot helemaal het water raakt, dan raak je heel veel meters kwijt. Maar daarna, als ze op snelheid zijn, dan gaan ze ook echt loeihard. Dus
kijken of dat sneller is of minder snel. Inmiddels is ook gekozen voor de vlakke vleugelvorm. Dus waren ook wel vleugels die hadden een I-vorm of de foils hadden een W-vorm. Maar nu is gekozen voor de vlakke vorm. En dat is omdat die boten die worden wel gevaren die, met die draagvleugels een beetje boven het water uit. Dus die, met de arm niet helemaal in het water. En dan heb je natuurlijk minder oppervlakte, dus minder weerstand. Zo met zo'n vleugel boven het water uit vaar je natuurlijk ook alweer op het randje. En waar ze heel bang voor zijn, is wat er bij de American Magic is gebeurd. Dat die boot oncontroleerbaar werd. Een sprong maakte, viel, lek raakte, vol water, zout in alle systemen. En eigenlijk nooit meer goed is gekregen en daardoor verloren. De boot werkte niet meer eigenlijk. En als je zo'n I-vormige foil hebt, met de foils een beetje zo, en je gaat ze een beetje kenten, dus je gaat ze schuin doen om ze boven water uit te krijgen. Kijk, dan wordt dat eerste gedeelte wordt dan horizontaal. En dan heb je kans, als die boven water uitkomt, dat je ineens de helft van je foil kwijt bent. En dan kan er dus van alles gaan gebeuren. Dus vandaar dat die foils dus nu deze vorm hebben. Ze kunnen het nu volgens mij niet meer veranderen. Dus Nieuw-Zeeland is dus wat kleinere foils. Ja, en dan stuurman Pieter Beurling. Hij is cool. Hij heeft vorig jaar ook al eens gewonnen. Dus net als Pithill weet hij wat het is om met die beker boven zijn hoofd te staan. En we weten dat hij goed is. Dus spannend hoe hij het gaat doen. En op Team Nieuw-Zeeland zit natuurlijk onze eigen de Nederlander Carlo Huisman. En dat is ook wel heel erg leuk. Hij is een van de grinders. Het is nog niet bekend of hij ook echt zal starten in de finale. Maar we hopen natuurlijk van wel. In ieder geval is hij een belangrijk onderdeel van dat team. En dat is toch leuk om te zien dat een Nederlander op wereldniveau kan meedraaien. En dus weer teruggevraagd wordt. Fantastisch. Die wedstrijden van komende week, daarin zullen vier dingen eigenlijk belangrijk zijn. Vier momenten. En het eerste moment is de pre-start. En dat is 2 minuten voor de start. Mogen beide boten uit hun box komen en komen ze elkaar tegen. En op dat moment gebeurt er eigenlijk heel veel. Een heel belangrijk onderdeel van die wedstrijd. De een wil de ander zo snel mogelijk een penalty aannaaien. Of elkaar de ander wegbrengen. Ze varen vaak helemaal door naar de rand van het gebied. Naar de boundary, zoals dat genoemd wordt. De een maakt de tag, de ander in grijp. Dan komen ze weer terug bij de startlijn. En dat moet je precies inschat, gaat de een voor de ander langs, dan weten we vaak, dan is die wedstrijd vaak al grotendeels bepaald. Want daarna is het vaak nog een kwestie van afdekken en geen fouten maken. Die fouten maken, dat zei ik in de vorige video ook al. Het lijkt wel alsof ze die boten echt zo de baan rondsturen, maar dat is absoluut niet waar. Dat is zeer moeilijk. En uiteindelijk won met 10-9. Die hebben 9 wedstrijden, heeft Nieuw-Zeeland op matchpoint gestaan. En op het allerlaatste moment is het gekanteld. Dat kan dus gebeuren. We zullen het zien. Komende week gaat het los in Nieuw-Zeeland. En dan weten we wie de sterkste is en wie de cup zal houden of winnen.